mensen, ik ben Sam. En ik ben Bart. En leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Fanmail Friday. Jongens, voordat we gaan beginnen wil ik proberen allemaal 1500 groene duimpjes bij elkaar te verzamelen. Volgende week komt er ook geen episode. Volgende week komt er inderdaad geen episode. Dus we gaan nu al het mail uitpakken wat we hier hebben. En niet alles. Veel. We hebben echt heel veel. We hebben echt heel veel. We gaan gewoon veel uitpakken, maar niet alles. Maar ik vraag vast wel een groen duimpje om te doen. Jongens, let's begin! Hey Sam en Bart, ik ben Hans, ik ben 10 jaar. Ik zag in een video dat jullie fanmail hadden. Ik dacht, dit is mijn kans. Vandaar deze mail. Groetjes Hans, pers, doe een leuk dansje. Oké, vorige week deden we ook een dansje doen, nu nog een keer. Hallo Sam en Bart, Project Minecraft, ja. Sorry voor mijn handschrift. Ik heb al heel vaak meegedaan aan een server invite voor een vriend, maar nu ik een eigen Minecraft account heb, ga ik voor mezelf meedoen. Willen jullie je handtekening naar mij opsturen? Ik heb nog een leuke tekening hierin. Jullie zijn één van de beste gamers in NL. Groetjes Nienke, 11 jaar. PS, ik ben al een paar jaar abonnee. Kijk eens, wow. Nice. Dankjewel Nienke. Een paar jaar abonnee. Brief van Noah. Hallo allemaal, samen Bart. Samen. Ik ben helemaal met alleen samen. Samen met Bart. Ik ben jullie grootste fan en ik ben Noah en ik ben 9 jaar. En hier is een tekening, een creeper, gemaakt door Noah. Boom! Gemaakt door Joyce. Voor Sam en Bart. Want, wie is Joyce? Wie is Joyce? Beste Sam en Bart, ik ben helaas niet jullie grootste fan. Maar mijn kleine broertje, Noah van 9 jaar, met een microbrief, dus die jaar, is wel jullie grootste fan. Groetjes Joyce, meisje of grote zus. En ze houdt van Minecraft of Noah houdt van Minecraft, ik weet niet. Dit is brief 1 en dit is brief. Ah, zie je, we moeten eerst 3 lezen. Ja, nou en, wij doen het andersom. Nou en, ik vind het in ieder geval super vet. Dankjewel Joyce en Noah. Dankjewel inderdaad. Blijf wel lekker kijken. Even Sam en Bart. Ik ben al 2 jaar fan van PM, maar toch weet ik niet zoveel van Bart. Ik zou het leuk vinden als jullie wat vertellen over Bart. Vertel jij het wat over me? Nee, eerst een brief afmaken. Leukste vind ik Fellowship elke dag. Daar kan jij voor over nadenken. Ja. Het leukste vind ik Fellowship elke dag zit ik om 7 uur stip de wekker. Omdat ik het niet moet missen. Maar soms is het weekend en dan zit ik op de computer en dan vergeet ik dat het weekend is. Want dan vergeet ik dat er in het weekend geen Fellowship komt. Dat vind ik best wel dom. Van Benjamin. Tekening waar. Nou ja, de reden is waarom jullie niet zoveel weten van Bart, is omdat hij natuurlijk veel achter schermen doet. En de reden waarom jullie wel veel van mij weten, is omdat ik heel veel vertel in mijn PM survival video's. Waarom? En eigenlijk heeft Bart, het klinkt misschien raar, maar ik denk een beetje net zoals ik. Een soort leven, wat een beetje mee heb gemaakt. Denk ja. Ik. Qua wat wij met PM hebben meegemaakt, dat leven we samen altijd. Dus alles wat ik eigenlijk zeg met PM, dat maken we samen eigenlijk mee. En we korfballen allebei. Ik ben cameraman. Ik doe veel met montage, internet dingen, media. Maar ja, misschien, zet het maar in de reactie neer, jongens. Jij hebt natuurlijk ook kamp gehad, vakanties gehad. Je eerste vriendinnetje, tweede vriendinnetje. Je eerste faal, je blunder. Dat heb ik allemaal verteld in PM Survivor video's. Wat nou als jij dat een keer gaat vertellen? Gewoon per video gewoon zo'n blunder of iets. Je Fanmail Friday? Nee, gewoon een aparte serie. Gewoon dat ik ga Minecraft en dat jij samen met mij gaat praten. Ja, ik veel. Oké, moet ik even over nadenken. Ja, dat lijkt me wel lachen. Moet ik even over nadenken. Moet ik even over nadenken. Laat mij een beschrijving achter wat je gewoon wil weten. Reacties. Maar laat maar in de reacties weten wat jij nou over mij wil weten. Hij zegt altijd beschrijving. Laat maar in de beschrijving. In ieder geval Benjamin, hartstikke leuke brief, originele brief, leuk. Dankjewel. Lieve Sam en Bart, jullie kunnen heel goed Minecraften. Ik wou dat ik zo goed was. Nou, ik kan wel zeggen, wij zijn echt niet zo goed in Minecraft. Ja, ik kan helemaal niet. Sam is best wel goed hoor. Ik kijk elke dag naar jullie serie en geef alleen maar likes. Ik vind Kingdom en Fellowship het leukst. Zelf speel ik ook Fellowship, maar dat leer ik van jou. Jullie zijn top. Sam en Bart van Dylan, Mordor Dagger. Je houdt van Kingdom, maar je maakt een Mordor Dagger. Dat vind ik toch best wel badass. Ik vind het leuk. Ik vind vooral leuk dat Dylan en Benjamin dus 2 dezelfde brieven plus postzegel. Ik denk dat ze vrienden van elkaar zijn. Ik denk dat ze ook vrienden inderdaad van elkaar zijn. Ik vond een hartstikke leuk brief. Super leuk. Next. Zo, there we go. Go, Sam en Bart. Dat ben jij.
Ik vind jullie video's super leuk. Ik hoop dat jullie door blijven gaan en dat Sam nooit gaat stoppen met Fellowship. Dat is een hele leuke game. Wat leuk! Maar hier eindig ik. En groetjes aan Rens. Groetjes Priscilla. Hartje, hartje, uitroepteken. Minecraft, Sam, ik heb een sibling. Bart, dan kunnen we een farm maken. Hey, en ik heb dirt. Nice. Woehoe. PS, schrijf op de achterkant. Dun. Dun, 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 dun. Wow, wat is dit? Boetje. Beste samen Bart. Ah. Beste Sam en Bart. Ik ben Noah. Ik ben jullie grootste fan. Bedankt voor het voorlezen van de vorige brief. Willen jullie mij een handtekening sturen? Vinden jullie mijn tekening mooi? Ik ben een Noah. Creeper, zombie, blaze. Ik, een Enderman. Oh. Yeah. Het enige nadeel is, je hebt geen brief gestuurd. Dus je hebt ook niet gestuurd waar je bent, waar je woont. Waar je woont. We kunnen onmogelijk een brief naar je toe sturen. Ja. Ik denk dat je woont in... daar. Bart, aan jou de eer. Jij mag het pakketje niet... we kunnen ook steen, papier, schaar. Oké, here we go. Steen, papier, schaar. Steen, papier, schaar. Oké, your turn. Sam, jammer. Ik ben er niet zo goed in. Ooit. Op een dag. Zal ik het leren. Wat? Oh, die is voor u. Wie? Wie spel? Van Lord of the Rings. Wauw, oké. The nice. Bane of the Ring. Of Ban of the Ring. In de Ban van de Ring. Dat is in het Nederlands, van. Ja, ik kon het niet lezen. Nou, dan moeten we dat maar een keer gaan doen, hè? Nou, dankjewel. Hij is wel. Nice. Oh, oké. Super tof. Tof, bedankt. Maar we gaan nog even de brief lezen, want er zit een hele brief bij. Het leukste is, ik denk dat Damien deze al heeft gespeeld, jongens. Dus je kan ook even op Damien's kanaal checken. Hij heeft de PC-versie, denk ik, gespeeld. Nee, jij heeft de PC-versie van Lego, ja, gedaan. Als je dit kan spelen... Goed, ik ben Jay. Jullie kunnen mij ook kennen van de PM Teamspeak. Oh ja, die kennen ik ook wel eens langs. Ik kijk al jullie video's en ik kijk jullie al vanaf Survival Island 2. Door jullie ben ik in de winter van 2012 begonnen en na 6 uploads gestopt op YouTube. Later ben ik met YouTube begonnen op Project Gaming Boys. Later ben ik gestopt en een nieuwe gemaakt. De winner... Oh ja. Ik wilde vragen of Sam weer een keer op zondag Road to the Winner wilde doen. Yes, Road to the Winner is wel lastig. Omdat wij... wij worden groter en we krijgen ook meer problemen daardoor. Het klinkt misschien heel raar, maar het wordt moeilijk om een openbare server nu even te maken. Maar we kunnen het wel inderdaad... Ja, we gaan het gewoon weer een keer doen. We gaan voor zich gewoon. Maar ik zal even kijken of we binnenkort Road to the Winner kunnen doen. Ik beloof niks, maar wellicht doen we het. En dat is meteen het einde van deze PAM met Fanmail Friday. Jongens, als je het leuk vond, vergeet dan niet op het groene duimpje te klikken. Voel dan even dit en klik of zet een reactie gewoon neer. En in de beschrijving. In de beschrijving zet je de reactie neer. Als jullie dat kunnen zeggen, help. En het enige wat we kunnen zeggen is... Peace.